Ja, Gerald Augers. We beginnen aan de tweede helft van de competitie. De speakers moeten nou slijmen. Ja, hoe cruciaal is deze wedstrijd? Vrij cruciaal. Het is natuurlijk de nummer 3 is in de nummer 1. En de cruciale plek die is in het geding. Dus we moeten goed winnen. Ja, je hebt nou 3 keer een afvalspelen in de haardklasse. Het is 3-0 voor hen. Wat kun je hem daar zien omzetten, Joet? Nou, dat willen we breken. En ik wil wat vertraging in hun speel. Ik zeg hoe we daar goed mee omgaan. Dat we gewoon de koppen bij gaan. Vorige week ik zijn SCO rustig spelen. En dan hebben we goed van. Ja, zij willen wel zien als de kloppende ploeg, maar ben ze te verslaan? Ja, absoluut. Ik denk dat wij gewoon ons strategisch plan goed uitvoeren. En daarvoor dan energie in de hoer zetten dat wij goed winnen kunnen. Ja, we de andere kant van het scenario even jongens. Stel, en dat is natuurlijk net onmogelijk, je een zoen verliezen, wat betekent dat dan? Als het afvallen, dan mag je echt puur op de nummer 2 plakken jobje. Dan heb je nooit wat dan vader en SKF nog doppen. Dan zit je wat in de wegkamer, maar die weet ik het alles, hè? De muziek smelt op, ik zou zeggen, zo'n succes. Dankjewel. Ja, Sita Biker, ja, hij hem voor een grote stunt zorgen, want ze kent haar net met herinneren wanneer ze je tussen verlenen. Ja, nee, absoluut. Dit is een hele belangrijke overwinning. En ja, dat het thuis of uit wie, ja, vorige keer uit verleden maar vrij dik. Maar nou ja, het is gewoon een belangrijke overwinning of het nooit of thuis is. Dus, het is misschien vooral wel mentaal een hele belangrijke overwinning, want tot nota wie alle wedstrijden naar het echt kon gaan, dan ging iemand eruit. Ja, dat hebben we natuurlijk wel vaker gehad. En we hadden inderdaad bij bijvoorbeeld bij SKF, wie ik een belangrijke wedstrijd kwam het er net uit. En oude week hebben we best wel praat. En we hebben er wel even vertrouwen in, van het komt nog wel. En natuurlijk hebben we sowieso revanchegevoelens ten opzichte van de vorige wedstrijd, want toen is het eigenlijk nooit de wedstrijd best. Dus ja, we gingen wel vol vertrouwen in en dan kennen we het heus wel. Dus, ja, het draait nou volstrekt over de kant uit, want ze ziet mijn hand niet hier, hè? Ja, absoluut. Ja, ze binnen rauw. En dat is denk ik ja, wat wij het dienen is hun spullen uit halen. Dus ze hebben natuurlijk heel veel tempo en dat willen ze graag spelen. En we holden dan de eerste heer achter. Ja, en daardoor kan zij net lekker in een aanval komen en missen ze heel volle kansen als de eerste helft. Hoeveel kansen missen. Ja, en dat is denk ik hun speeltje. En op een gegeven moment, ja, dan rijdt zij inderdaad mentaal ik een beetje vaak goed. Belangrijk moment, want er zijn misschien op papier wel 5 ploegen die het in aanmerking komen voor de bovenste 12 plakjes. Ja, verlies wie je misschien wel heel degelijk was, hè? Ja, ik weet net. Het is wel een competitie waar natuurlijk iedereen van elkaar kan winnen. En dus elke week is belangrijk. En aan de andere kant, het is wel heel belangrijk, want nu staan we er weer hartstikke goed voor.
ervaren vorige week die had, ja, wat ik zeg, het is nog heel lang. Maar ja, elke 12 punten is belangrijk. De eerste nederlaag van OVO in 2 seizoenen in deze hal. En je zeker. Nou, ik moet eerlijk zeggen van dat 5 weken net op de hoogte. Maar ja, des te mooi. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Dit is voor het eerst in 2 seizoenen dat OVO je verliest. Oh, dat weet ik niet, daar hou ik mensen mee bezig, maar ik vind dat wij gewoon terug doen hebben. Bij hun bepaalde fases die ze tot wanhoop dreven. En dat zit Unis manier van spelen. Hun gewoon heel zo naar binnen toe. Die willen het oude maken. En wij blijven rustig. Ja, maar dat is voor hun heel zo, maar voor hem heel mooi, want dat jouwt om dat je hem ten opzichte van verleden jaar misschien wel een stap kan maken. Nou ja, dat hoop ik en daarmee ben ik ook wel bezig. En ik denk dat dit een iets andere manier van spelen en wel meer met de kop. Ik denk dat we het vorige week goed dieren hadden. Dus net met een mooitje. En bewust weten wat ons doel is. En dat is de stap die we goed maken gaan. En ik hoop nog volle meer. En hier in deze ploeg, jij dat trof in dit seizoen, dus bepaalde zijt wat er gebeurde. En wie nou waarom? Nou ja, goed, van de week heb ik trainer van Auke Hustra. En zo heeft de aanval bepaald. En zij is het natuurlijk ik. En daar wordt de verdedigers maar schikken. Nou, 4 punten verschil. Dat is eigenlijk onverwachts druk van de boetewacht in ieder geval. Maar het budget, dat je hem nog volop in de race zet. Dat zou ik van tevoren niet bewezen, dan staan we er nog steeds. En dat hebben we hier.